Het is een lange traditie in Borne. De rondgang van de Pinksterbruidjes. Ruim 100 jonge meisjes trekken in hun mooiste witte kleding, als ware bruidjes door Borne, zingen hun lied en verwelkomen zo het zonnige, vruchtbare voorjaar. Deze editie viel dat met het weer van vandaag een beetje tegen. Zij vieren in de lente het nieuwe jonge leven. We smeken bij de goden, moet het mooi weer af. Gaat nu een beetje mis, maar goed, dat hebben we natuurlijk ook niet in de hand. En vanuit vroeger verdrijven zij ook de winterse geesten, de donker en de kou. Ja, lukt vandaag niet echt, hè? Zo zie je maar dat we niet alles in de hand hebben. Dat gaat vandaag nog niet helemaal lukken. We zingen en lopen en we moeten aanbellen bij alle mensen. En dan gaan we dansen. Ja. Dat is heel leuk. Jullie hebben een speciaal liedje ook, hè? Ja. Hoe gaat dat? Rosa, bloemen op je hoed. Alle mooie meisjes zijn zo zoet. En wij lopen nu een route door elke wijk. Op een aantal plekken bij pleintjes en zo. Dan bellen we aan, nodigen we de mensen uit om te kijken. En dan gaan we her en der over die route verdeeld het liedje dansen en zingen van Rosa, Rosa. Rosa wilde dansen. Ik vind het geweldig, mijn kleindochter doet mee, dus dan moet je even kijken. Hè? Loopt oma over van trots, denk ik. Ja, zeker. Dus geweldig. Alleen het weer, hè? Jammer. Geef wat, hou wat, volgend jaar is ze weer wat daar komt.